Heel bij augustus begint het werk aan het Dragsterplein. Het nieuwe verkeersplein komt de Sa uit de Sjen. Het kruispunt wordt verhegen en er komen fietstunnels. Er is oral hier uit Lutsen om dit voor elkaar te krijgen. Het plein zou er van 9 dagen aansletten worden matten, maar dat is nou van de baan. Ze gaan eigenlijk om het hele werk heen. Dus er wordt eigenlijk een soort grote rotonde om het werk heen gelegd, zodat het werk in het midden in één keer gemaakt kan worden. En er wordt gebruik gemaakt van de uiterste asfaltbanen die er nu ook liggen. Voor de ondernemers een opluchting. Ze bleven bereikbaar en hadden vrachtvervoer gewoon teruggaan. Want als het plein al aansletten worden zou, hier dat grote gevolgen gaan. Ja, daar hadden we best wel wat hoofdzorgen over. Om dus, van hoe komt dat en hoeveel geld gaat ons dat kosten? En dat liep toch best wel in behoorlijke bedragen, berekeningen die wij hadden gemaakt. En daar is nu geen sprake van. Dus ja, voor ons positief. Maar er binnen ook zwargen over de tijdelijke omlissing. Ik denk dat dit rampzalig wordt hoor. Ik heb voor mezelf een heel kleine berekening gemaakt. Als dat inderdaad 1,5 jaar gaat duren en ik ben een aantal minuten langer weg en ik sta daar te kijken, dan gaat me dat in die 1,5 jaar ongeveer €48.000 aan wacht kosten. Nevens de gemeente jouwt de rotonde variant liekevolle vertraging als de nou is, maar geen extra oponthoud houdt. Wel zullen gewoon fietsers vanwege de renovatie omfietsen matten, want zij kunnen het Dragsterplein net doorstekken. Met dit model hebben we geen opstoppings meer voor het Dragsterplein? Niet opstoppingen zoals we die op dit moment gewend zijn, maar je hebt natuurlijk altijd wel een wachterij voor het verkeerslicht, waarbij je even moet wachten om te wachten tot hij weer op groen staat en jij ook door kan rijden. Het bestemmingsplan voor de aanlis van het aquaduct moet nog goedgekeurd worden.